Genesis 3 vers 10 zegt. De Heere verwaren, waar is jij? Je dochter, waar is jij? Je zin, waar is jij? Heere, je hebt die stem gehoord, hoor ik weg. Heere, kaskal, weer gezegd je skal. Wie het vanavond gezegd, je gaat het niet maken. Wie het gezegd vanavond. Je zal niet bereiken wat je moet bereiken. Maar die Heere zegt, ga een zeer stil. Wat komt sterven van je als zonde. Lang genoeg. En de duivel is geverloofd. Maar vanavond is de Heere hier. Om je story te veranderen. Ik zeg je story. Hey! Zal ik je dit jaar op je zien? De Bijbel hier met de laatste man. Voor die tabernakel. En die apostels kwam voorbij. Alle 5 vragen geld. En die apostels zeggen, weet ik geld niet. Maar ik kan jou iemand geven. En dat is zijn voeten. Hij is verlamd. En wat ik daarop sta, kon die mensen nog niet meer herkennen. Van die Heere heeft hem leven veranderd. Maar die Heere is hier. Dat is 3 dagen. Moet hij passen. Die 3e dag heeft hij opgestaan. Die lamp wordt weggerold. En dan zijn je zoeken. Bij die tafel. Dan is hij niet daddy. En dan zijn je zoeken. Hey! Dan is het weggerold. Maar die Heere is hier.
Kamu sali manfa di Yesu okumustunnet. Kamu sali Yesu. Father, aylan, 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 aylan. Every insan di atas Yesus. Manda saya. Onze van Christavond. Iman van Yesu. De atmosfeer is Father, eigen liefdes, laat mij toch net toe, laat het net die druk verlucht. Die druk is zwaar. Oh, let us praise the King of Kings. Oh, let us speak about His love. Because He died for me, and He took my sins away. Oh, let us praise the King of Kings. Oh, let us speak about His greatness, His goodness, His mercy. Because He died for me, and He took my sins. Sometimes,
Thank you. Thank you. Thank you. Lord, I praise you. And I'm body consider the Lord. Give us and say, Lord, you bless God and stand. This is what.